Goedenavond, welkom bij Opgelicht. Een medemens in nood, dan bied je die toch de helpende hand. Dus als een vriendelijk ogende vreemdeling je aanschiet op een treinstation of luchthaven en je wat geld te leen vraagt, dan doe je dat toch? Now I've got a crazy question for you. Tell me. Oh, come on, just a normal bloke, okay, with a wife and a kid that needs to get back home, okay. I'm 68 Belgian crowns short, Dutch euros short of getting home. My name is Gary. I write my name, my address, mate. De Engelsman Gary Flood bivakkeert op verschillende treinstations in Europa. Met een zielig verhaal leent hij geld, maar betaalt nooit een cent terug. Een van zijn slachtoffers, de Belg Jean-Baptiste Dumont, laat het er niet bij zitten. Hij begint een interactieve, digitale zoektocht en geeft zichzelf 10 weken om Gary te vinden. Here we go. We have built a professional website. A Facebook page. The audience will be able to fully interact with the project and even finance it as a producer. The goal is to make 2 episodes a week about my investigation. It will also be broadcast on ACT, a Flemish TV channel. First episode. Am I really naive for having been tricked by Gary? My grandmother has her own opinion and she loves telling my story. Ah mais tu es naïf. Tu es vraiment... Eh ben Jean-Baptiste, moi jamais je me laisserai avoir comme ça. Mais alors, voilà qu'il se met à pleurer. Mais des vraies larmes. Oui. Donc, quel bon comédien. Mais alors donc Jean-Baptiste est allé avec lui au banc contact. Et au lieu des 88 francs qu'il lui réclamait... 88 euros, pardon, 88 euros qu'il réclamait pour payer son billet, Jean-Baptiste lui en a donné 100 pour qu'il puisse acheter une tasse de café, pour qu'il puisse acheter un petit quelque chose à côté. Je ne comprends pas comment tu as pu être naïf à ce point-là. Je ontmoette Gary in een station. En toen? In het station. Ja. The first episode has barely been broadcast that a radio station already gets interested. It's quite unseen for a documentary in such an early stage. First article in a newspaper illustrated with a blue penguin. What happened? We realize it is the first image that pops up when you Google where is Gary, and that's the one the Morgan chose without thinking further. Is that een grap? The idea is that people can advise me during the investigation. I even hope to find other victims of Gary. And this is already happening on the Facebook page, which immediately becomes the center of the project. Floris, for example, recognized himself in the story. He has been tricked by Gary a couple of years ago. He also lives in Brussels. I meet him for my second episode. Bienvenue. Ik denk dat hij een bus wil pakken. Precies hetzelfde voor mij. Dus een bus, waarschijnlijk Euro... Die buslijn... Met Eurolines. Eurolines, ja, dat is het. Dus, en hij begon dan te wenen en dan... Moi, j'ai craqué. Als iemand begint te wenen... En ik was toen zelf al... ik had zelf niet veel gehad. Ik had er direct mee te doen. En hoe komt het dat je al die elementen nog van buiten weet? Omdat ik telkens aan hem terugdenk... Wanneer dat er iemand mij om geld vraagt in de straat... Vroeger was ik daar gemakkelijker in. En nu... Telkens als er iemand mij zo'n verhaal vertelt... heb ik zoiets van... Nee, sorry. Iemand heeft het voor u verpest. Misschien had ik u wel geld gegeven... moest ik die gast niet zijn tegenkomen. Deze was, by the way... de gegevens dat hij had achtergelaten. Ah, ja. Ik weet niet of hij hetzelfde adres aan iedereen geeft. In Noorwegen. Met dan het telefoonnummer van zijn vrouw, Teuna. Zo was zijn schuldbewijs. Ik heb zijn schuldbewijs bijgehouden. Van, dat kan ik hem ooit presenteren van... Hey, you owe me some money, man. Give me my 80 euros back. Floris is just the first of a long series. The media just love the story and the coverage is just great. Yes,
C'est une première sur le net, une enquête collective et interactive pour retrouver Documentairemaker Jean-Baptiste werd 1,5 jaar geleden slachtoffer van deze oplichting. De eerste vraag dat hij altijd stelt aan iedereen is: spreek je Engels? Asked me if I spoke English. Do you speak English? Do you speak English? The media coverage of the project allows me to get in touch with many victims who have had exactly the same experience with Gary. Geloof ik €60 gegeven. Het is €100. 150 euro. It was €200. I gave him £100. Il y a un distributeur qui ne fonctionne pas. Et tout de suite, il me dit, mais il y en a un autre, au moins un. Et je me dis, bah, tiens, il connaît bien la gare quand même. Gary manages to get full trust of his victims. It gives the impression he's playing with them, always leaving the same clues behind. He even offers to photocopy his passport. Een kopij van zijn paspoort. Il me note donc ses coordonnées. His phone number, his email address. An email address, the name of his wife. The number he gives does not work. Ditto for the email. I had sent him an email when I still believed in his good faith. It's funny to read it now. Hi Gary, I hope you got back home safely. Sorry for my doubts before I helped you. I hope you do not keep a too bad memory about Belgium. Here is my banking information. At that time, I just didn't have a clue. And there is the address in Norway, in the far north. It wouldn't surprise me Gary actually lived there. But this address turns out to be rather vague. Ik heb een week daarna een brief gestuurd naar Noorwegen, naar het adres. Ja. En die is teruggekomen. De maker van de zoektocht Where is Gary is hier aanwezig. Jean-Baptiste Dumont, welkom. Nadat je Gary geld gegeven had, dacht je toen direct, ik moet hem terugvinden? Nee, eerst was ik zeer gefrustreerd en ik wou iets doen, maar ik wist niet wat. En toen heb ik gedacht, oké, waarom niet hem proberen terug te vinden en dat onder de vorm van een documentaire te doen. Ja. Want ik ben documentairemaker. Ja, vanwaar een interactieve zoektocht? Ja, ik dacht een klassieke documentaire zou niet werken, omdat ik had niet genoeg sporen om hem terug te vinden of genoeg om iets te vertellen. Dus ik heb gedacht, oké, ga iets interactief proberen te maken met het hulp van het publiek die op internet zou kunnen helpen via Facebook of Twitter. Ja. Er is enorm gereageerd vanuit de media op jouw documentaire. Ja. Had je dat verwacht? Nee, dat was echt een verrassing. Vanaf de eerste dagen van de uitdaging waren er een aantal media die mij belden om iets meer te weten over het project. En natuurlijk heeft het enorm veel geholpen om nieuwe slachtoffers van Gary terug te vinden en verder te gaan in de zoektocht. Je hebt veel slachtoffers van Gary gevonden en gesproken. Heb je enig idee wat de totale omvang van de schade is? Ik denk dat het gaat over €10.000 of zoiets. In zijn totaliteit? Ja. Ja. Door alle mediabelangstelling stromen de reacties binnen. Jean-Baptiste heeft geen idee waar Gary is. Er zit maar één ding op, het spoor volgen dat de Engelsman achterlaat. Next step, Hervé, who had asked Gary for a copy of his passport. It was in Antwerp in 2003. Gary has been here before. I have the strange feeling of walking in his footsteps, of getting closer. Dit is nog te origineel. Maar... With Hervé, I compare the different phone numbers, but nothing new. However, at that time, he managed to get someone on the phone. I will dig some more into the various phone numbers. I think it's the best thing to do now. I will try to find more details about this mysterious wife. Thanks to different telephone directories, I managed to find her number. I prepare my call as well as possible. If it works, it would open up an enormous source of information. Hello. Hello, am I speaking to... Yeah, hello. Hello, I'm Jean-Baptiste Dumont. I'm calling from Belgium and I am a filmmaker. I am making a documentary about Gary Wilson flood. Are you? I know you have been contacted a lot about him. I haven't spoken with him for nearly 10 years. Okay. And actually, I was wondering if I could meet you for a kind of interview to speak about him.
Oh. It would be really interesting. I have to think about it. Yeah, sure. Gary's ex sends me a nice email. She has been contacted a lot by Gary's victims over the last 10 years. They are from Germany, Denmark, Norway, Belgium, Netherlands, UK. Her mother has also regularly been contacted because it is her number on Gary's passport. She says she does not want to testify about him because he is actually the father of her son. Now she has a happy life and she wants to get over this story. The British electoral roll. For a few pounds, this online tool lets you know who married whom, whose child is whose, and so on. It's quite dull, but by matching this information with the right pages, I am finding people who might be Gary's relatives, mostly in the area of Brighton. I start calling all the floods of Brighton. That's really fun for someone who never liked talking on the phone. Hello? Hello, am I speaking to Mrs. Flood? Yes. It is Jean-Baptiste Dumont calling. I'm calling from Belgium. I am a filmmaker and I am making a documentary about Gary Wilson Flood. And I wanted to know if it is a relative of you or someone you know. Don't think so, no. Gary no? What is the name again? Gary Wilson Flood. No, that doesn't mean anything at all to me. Okay, then it's a mistake. Sorry. Okay. Thank you. Bye. Bye. Hello? Hello, are you Mr. Flood? Hello? Hello, am I speaking to Mrs. Flood? Hello? Hello, am I speaking to Mrs. Flood? Hello? Hello, am I speaking to Mr. Flood? Gary Wilson Flood. No, I don't know Winston Flood at all, I'm sorry. No? Okay, then it's a mistake, I'm sorry. I am a filmmaker from Belgium. No, thank you. No. A relative because you have the same name. But it has nothing to do with you, apparently. No, not so. I am a documentary maker and I've been told you are the mother of Gary Wilson Flood, aren't you? Yes. Actually, he has become quite famous in Belgium for being a con artist. Oh, my goodness. While I thought I was being careful and inept with this project, tonight I fucked up big time. I have been tactless. I am ashamed. Gary's mother is a very old lady. I had assumed she was aware of the situation with her son, but apparently she wasn't. I should have thought about this before. I should have been more careful. She still tells me Gary has brothers and sisters. She hasn't had any news for 4 years. The last time he called her, she told him she didn't remember she had a son named Gary. Then she says she will hang up because she's too upset. Het gesprek met Gary's moeder verloopt teleurstellend. En dan gebeurt er nog iets onverwachts. Er ontstaat een internetdiscussie onder Jean-Baptiste volgelingen op internet. Er wordt getwijfeld aan zijn integriteit. En de pers duikt er bovenop. Hoe betrouwbaar is Jean-Baptiste eigenlijk? I contact the journalist of lepost.fr to understand his determination. Cette histoire m'intéresse beaucoup du coup. Enfin, je me suis pris au jeu et du coup j'ai passé un petit peu de temps à chercher à recouper une web enquête aussi de mon côté, pas sur Gary Wilson, mais sur votre documentaire sur Gary Wilson du coup. Que votre histoire d'arnaqueur soit elle-même une arnaque, j'aimerais bien ça parce que ça montrerait qu'on avait quand même une bonne intuition, mais encore une fois, peut-être que ce que vous dites est totalement vrai et vous n'aurez pas triché, mais tant mieux quoi, l'histoire est encore plus belle s'il y a un vrai Gary, s'il y a une vraie enquête. The journalist of Telemoustique has had doubts as well. Why? J'ai eu un même sentiment à la première visite du site. J'étais, comme je te l'ai dit, un peu surprise par la page devenez producteur du projet avec les logos Visa, Mastercard et tout. Là, je me suis dit, tiens, c'est bizarre parce que... Bon, moi déjà, dès que je vois ça sur une page, je me dis... Je me méfie et tout ça. Et puis, je me suis dit... J'ai vraiment essayé de tourner dans ma tête ce qu'il pourrait y avoir comme intérêt de ta part à monter quelque chose comme ça.
Et je n'en vois pas d'autre que de créer un support nouveau, de faire un nom, et voilà, de créer un job. Et voilà, donc moi, ma conviction, c'est que si c'est faux, vous êtes vraiment très très fort. Does everyone think I'm a liar? Oh. Peut-être qu'ils ont raison. Ah bah évidemment que non, hein. Ça certainement pas. Non, je te connais assez, Jean-Baptiste, pour savoir que tu es l'honnêteté même. Ben, c'est vrai. Mais enfin... My friend Seb had played the role of Gary in the trailer. And for him, it's the nature of the project that he cannot totally approve. Par rapport à ton projet, Jean-Baptiste, et je te l'ai souvent dit, enfin on en a souvent parlé, il y a quelque chose, moi, qui me bloque. C'est que j'ai l'impression, j'ai vu sur Internet qu'il y avait 700 fans de Facebook, etc. Et j'ai l'impression qu'il y a une grande communauté, et puis il y a Gary. Et je vois dans ma tête une image de toute cette grande communauté de gens pas contents ou de gens qui veulent retrouver Gary. Et puis Gary, qui est peut-être un gars très bien, mais paumé. Porte de Namur. Mais je pense que si réellement un jour, Jean-Baptiste, tu es dans la merde, et que réellement t'as volé ton sac, que réellement t'as plus de fric et que t'es en Finlande, et que tu cherches quelqu'un pour t'aider dans la gare, et que t'expliques de manière totalement vraie ce qui se passe, et que la personne refuse parce qu'elle a vu ton projet. Merci. Gracias a los peruanos, merci au peuple. Er begon een andere wind op te steken. Het bleek bergafwaarts te gaan. Mensen begonnen te twijfelen en sommigen vonden het niet ethisch. Hoe voelde jij je daaronder? Het is natuurlijk een zeer raar gevoel. Al de media beginnen te twijfelen over je eigen project. Natuurlijk had ik dat echt niet verwacht. En dus het was echt niet een comfortabele situatie. Nee, want hoe stelde je verweer tegen al die argumenten? Dat je niet ethisch zou zijn. Wat vond je daarvan? Ik wist niet echt wat ik moest doen. En ik dacht dat ik kon gewoon verder gaan met het project om mijn uitdaging te slagen. Dus dat heb ik gedaan. Ik ben verder geweest. Ik heb proberen nieuwe tekens te vinden over Gary. En ik heb altijd de goede afstand proberen te nemen om te zeggen, oké, ik probeer mijn best te doen. En dat is inderdaad iets soms moeilijks. Soms bijna niet ethisch misschien. Maar alles wat ik deed was zwaar. Dus ik heb geprobeerd het op zo goed mogelijk te doen. En heb je steeds vertrouwen gehouden in het project? Ja, ik dacht... Ik was niet zeker dat ik zou Gary terugvinden, maar ik denk dat de zoektocht zelf was interessant misschien. Dus ik heb gewoon proberen verder te gaan. Je had jezelf 10 weken gegeven om Gary te vinden? Ja. En toen was het bijna het einde, dus ik moest gewoon verder gaan om proberen te slagen. Hoeveel dagen had je nog? Ik weet het niet meer precies, maar toen was het ongeveer 20, 14 dagen. Ja. De tijd begint te dringen. Jean-Baptiste heeft Gary nog steeds niet gevonden. Maar dan krijgt hij een tip van een Nederlands slachtoffer dat recent door Gary is opgelicht. Amsterdam Schiphol is the world's third airport in terms of international traffic. I meet Diederik. Hey. Ik kwam net aan van vakantie uit Basel. En toen ging ik mijn treinkaartje kopen. Daar heb je allemaal apparaten waar je treinkaartje kan kopen. En toen sprak hij me aan. En na zijn verhaal aangehoord te hebben, dacht ik, nou goed, ik moet geld hebben. Maar ik heb geen geld. Dus ik heb een bank nodig. Hij wilde €65 hebben. En nou ja, goed. Uiteindelijk heb ik hem €70 gegeven. En we hebben nog aan de mevrouw achter het loket gevraagd of ze een pen en papier had. Want dan gingen we de gegevens uitwisselen. Hij zijn banknummer, of nee, niet banknummer gegeven, maar wel zijn adres en van zijn vrouw en e-mailadres. En ik mijn gegevens. En ondertussen zat hij de hele tijd me af te leiden. Hij wilde dingen weten als en wat doe je in je dagelijks leven en waar woon je en al soort dingen. En dat irriteerde me grenzeloos.
En ik snap ook nou waarom hij dat gedaan heeft. Omdat het gewoon een goede tactiek is om je steeds af te leiden. Zodat je niet gaat nadenken over wat voor een truc die eigenlijk uithaalt. I am constantly thinking that Gary could show up around any corner. What do I do if I see him? I'd like to play his game again, to get tricked, to explore his scenario in every detail. And then, either I tell him everything, or I follow him. Out of the blue, a certain Michael calls me. Hello, Jean-Baptiste. He makes me seriously understand that I must stop this, as he says, insulting project. You want to expose him. You want to shame and ridicule him. No, that's really not my point. Of course not. Understand, I just want you to understand that Gary fears no one. I fear no one. I don't fear death. You're now going to meet me. You have no choice. You say you continue the film, you must meet me. Perhaps you will not be able to do a film. Why? I will eliminate either you or Gary. Come on. Come on what? I have nothing to lose. I have nothing to lose. Instead of killing me, Michael has managed to take down our Facebook page by reporting it as libel. Facebook was the nerve center of the project. We were completely depending on it to communicate with our audience. And now, in a snap, we just lost all the fans and content. Facebook's will is God's will. Back to Schiphol. I just have a few days left. I think the best way to meet Gary is just to spend some time here. I get to know the airport very well. The hallways, the peak hours, maybe like Gary. We are getting close, really close. Goedendag. Ik ben een enquête aan het maken over een oplichter en ik zou graag willen weten of u hem gezien hebt. Hij is hier vaak bezig. Ja. En ik maak een... Kun jij hem? Ja. Ja? Het is die hier geplast hebt, toch of niet? Is het zo? Ja, hij sprak gewoon Engels tegen mij. En hij zei ook dat hij een reiziger was. En dat hij hier een koffie had en dat hij niet goed was. Oké. Hij was hier. Zit dan weg. Met een grote rugzak. Ja, ik ook dat. I follow him, but without finding him. Until through a window, I have a glimpse of someone who really could be Gary. My heart starts beating like crazy. Ja, en daar stond je dan, haast oog in oog met Gary. Het moment waar je al die tijd natuurlijk naartoe gewerkt had. Wat dacht je toen? Ja, het was zeer, zeer spannend natuurlijk. Ik was echt niet op mijn gemak en ik wist ook zelfs niet meer wat ik moest aan hem zeggen. Dus het was een rare situatie. Ja. En wat gebeurde er toen? Ik heb hem gevolgd. Ik heb eerst geluisterd wat hij zei in de... Was je zeker dat hij het was? Ja. Het was raar, omdat ik was zeker dat het hem was, maar het was ook niet precies het beeld dat ik had gevormd in mijn hoofd tijdens al die dagen. Het was eigenlijk iemand die concreet was voor mij, dus het was een beetje raar. Dus ik heb hem proberen te volgen en dan heb ik hem verloren. Maar de dag daarna heb ik hem wel teruggezien. En dus je bent de dag daarna weer naar Schiphol gegaan. Ja. En toen heb je hem gezien. Hoe ging dat? Hij is naar mij gekomen en hij heeft begonnen zijn trick proberen te doen op mij. En hij heeft gezegd, spreek je Engels, ik heb hulp nodig, ik moet terug naar Noorwegen enzovoort. Hij probeerde het gewoon nog een keer? Ja, maar eigenlijk, hij wist wie ik was. Hij was gewoon met mijn voeten aan het spelen. En toen ik heb gezegd dat ik ga je geen geld geven, hij heeft me gezegd, ja, ik weet wie je bent Jean-Baptiste, niet waar? En dan opnieuw een groot moment. Hoe wist hij dat? En waarschijnlijk was hij op de hoogte van het project. Maar denk je dat hij de zoektocht gevolgd heeft op internet of op een andere manier? Ik denk het niet. Hij is niet gewend met internet en ik denk dat het gewoon iemand die heeft over het project gesproken. Ja, die hem herkend heeft naar aanleiding van het project al, kennelijk dan eerder. Ja, goed. Nou, we gaan even verder kijken. Want na 10 weken zoeken vindt Jean-Baptiste eindelijk Gary. I am walking with Gary. He tricked me again. He knew very well who I was. I feel very small. And yet, this is a big encounter. What I'm doing at the moment is I'm sat at the table having a drink of beer, which has been paid for me by some idiot that's given me €100.
to pretend I'm going to do No, I'm only joking, lads. Okay, no, I'm sat here now to do an interview with John Baptiste. He wants to know how I make my life... You can look at me. Yeah. How I make my life easier for myself when I don't have any work. I can't believe that I've seen you walking up and down Schiphol Airport today, thinking I was the biggest fool in the world. But that's the way it works, mate. Hey, that's the way it works. There we go. There's John Paul's phone number, mate. Hey, and that's before I even met the guy. It's the first time I've seen him in 2 years, and I already had his phone number. I knew the cunt was looking for me. I could have had that website taken off a long time ago. I had your phone number a long time ago. I know where you live a long time ago. I could have come and seen you a long time ago, but I didn't. The reason is because I'm a good man. You know, many people might have come and seen you and had some harsh words of you, but I didn't. Well, I'm not a bad person. I don't do anything wrong to no one. I might pitch someone for £100 or something and not pay him back, but I don't steal. I don't rob anybody. I don't. And how do you do? I go and see someone on the street and I ask him. I tell him I need some money to get back to Norway, and I told him basically actually tell the truth, but and I asked them to lend me some money, and they send me back to Norway, mate. Hey, and I don't send the money back, and that's it. And I use that money to stay in a hotel or pay me food and stuff. I don't do it for monetary purposes. Sometimes if I get stuck and I really need the money quickly, and I'll take a student down, I'll send the money back. All soldiers always get the money back, you know. And people like that, you know. But John Baptiste here didn't get his money back, mate. Hey, you know what I mean? Because he's an ugly fucker, you know what I mean? And I only ask men, man to man, I'll ask him for the money. And if they catch me and I don't pay their money back, well, then if I get a smack, I get a smack. And it's a man's world and man's things happen. That's the reason I always tell the truth about my name. I don't run from no one. Listen, my situation's been shit for the last 8 years. Last 8 years, no, 10 years, it's been shit. And I fed up worrying about it. I'll just get on with it. You know, and when it's done, it's done. I'm going to work. The reason I'm giving this interview for is this, because on the 15th of Feb, you'll never see me in an airport or a train station pitching somebody again. You know, you can think the worst of me if you want to. Have a look into my deeper life. Have a look into what I've done in my life, and then have a look round and then have a look at me and say, listen, okay, it's not so bad. I know people will say that, and I know it. Are you angry at me for doing that? Not at all. Not one little bit. You could be. You had the right to do it. And that's it. If I was angry with you, I wouldn't be sat here with you now, would I? And that's a fact. If I was angry with you, mate, you and me wouldn't be talking. You know, I've been in the police station, you've been in the hospital. But it doesn't make no difference to me. You do what you want to do. What about your victims? Yeah, I do think about it a lot, but I can't keep thinking about it because it will drive me crazy. You know, the only time I do think about it when I've got no control about it is when I'm asleep and I wake up and I think about it and I think, what a cunt I've been. But other than I keep control of my life, mate. Hey, the only time I can't keep control of things is in my dreams, and nobody can keep control of them. So we've all got our bad things to think about. So come on, mate. You're not finished yet, mate. Hey, you don't mean like Sorry? You're not finished yet, mate. Hey, you don't mean like can't film anymore, mate. Hey, ja, missie geslaagd. Je hebt hem gevonden. Hoe kijk je op de zoektocht terug? Ik ben blij dat het geslaagd is. Maar het is ook raar dat ik heb hem eigenlijk gevonden. En het was iemand
met een echt persoonlijk verhaal. En het was niet echt de gentleman oplichter dat ik had verwacht. Dus het was een beetje raar, die confrontatie met een echte persoon. Had je iemand verwacht die wat chiquer was, die er wat beter uitzag? Of wat had je dan eigenlijk verwacht? Ja, ik dacht dat het iemand die intelligent was, die een goede leven. Misschien dat hij zelf rijk was, maar het was helemaal niet. Dat was meer een zwerver en een arme persoon eigenlijk. Hoe voelde jij je na deze ontmoeting? Want toen was eigenlijk het project ook voorbij. Het was een relatie, omdat het was intens. Maar het was ook leeg daarna. Het was eigenlijk, Gary was een gedeelte van mijn leven geworden. En dan het is gedaan en onze leven zijn nu gescheiden. Ja. Heb je nog van hem gehoord hierna? Juist hierna niet. Dus ik was blij, omdat ik kreeg geen meer getuigenissen van slachtoffers. Dus ik dacht, oké, misschien is hij effectief gestopt. Maar tijdens de zomer is hij opnieuw gedaan. En er zijn nu opnieuw nieuwe getuigenissen die aankomen via internet. En dus hij gaat verder. Nog 2 weken geleden in Amsterdam. Als ik naar want het is een heel bijzonder project wat je gedaan hebt. Als ik kijk naar die documentaire, dan valt me op dat al die mensen die dat geld geven op zijn verzoek een beetje hetzelfde type mens zijn. Ja. Hij zegt eerst dat hij zou nooit vrouwen benaderen, omdat hij wil niet zijn mannelijke superioriteit gebruiken. Okay. En ik denk dat hij voelt zich beter daarmee misschien. Het lijken een beetje de wereldverbeteraars, de mensen met idealen die hij aanspreekt. Misschien wel. Dat is misschien de goede mensen om aan te spreken, omdat misschien ze gaat vlugger iets geven natuurlijk. Ja. Ja. Dan is de hamvraag natuurlijk, stel dat je nog weer eens een keer ergens op een vluchthaven zit of op een station en er komt iemand, niet Gary, maar iemand anders, die zegt, ik kom even €40 tekort voor dat treinkaartje, kun je me helpen? Ja. Wat ga je dan doen? Het is moeilijk, maar ik denk dat het blijft belangrijk om naar de mensen te luisteren, omdat dat kan echt iemand die hulp nodig heeft. Dus ik zou proberen misschien iets anders te doen dan gewoon geld geven. Misschien een kaartje mee gaan kopen. Het is intelligenter natuurlijk dan gewoon geld geven. Maar ik denk dat het belangrijk is de mensen te luisteren. Ja. Ja, om te blijven vertrouwen. Ja, toch? Ik denk het wel. Ja. Ja. Jij zegt, ik blijf geven of ik ga nu met hem samen zo'n treinkaartje kopen. Ja. Wat zou je oma daarvan vinden? Ze zouden vinden dat ik naïef ben natuurlijk, maar ik zou het toch doen. Ja. Ik heb zelden een oma zo smakelijk haar kleinzoon zien uitlachen als in deze documentaire. Ik dank je heel hartelijk voor je aanwezigheid hier. Ik vind het een geweldig project. Dank je wel. Bedankt. Bel 0900 112 1121 als u informatie heeft over de zaken uit deze uitzending. Heeft u een tip of bent u zelf slachtoffer geworden? Mail of schrijf ons dan. Opgelicht@tros.nl of postbus 28 555 1202 LP Hilversum. En dit was Opgelicht voor vanavond. Bel 0900 112 1121 als u informatie heeft of tips kwijt wilt. Wie weet kunnen we dan nog meer mensen waarschuwen en nieuwe oplichtingszaken voorkomen. Voor nu een prettige avond en graag tot de volgende keer. ...24 uur per dag het leukste en beste op tros.nl.